Maar ja, ik doe de schoon de klompen even gewoon. Dan ben ik wat dat er. Moet je me hem even boeten, hè? Nou, dat kan wel even. Maar dat klonk mooi. Ja, maar de grit gaan we nog net in, denk ik. Nee. Als je die had weer wat meer lood, hè? Ik kan straks wel even, jongens. Nou, dat is wel leer. Oh. Doe ik in een futkamp, doen we met mem weer de ment. En daar hebben we eerst nog een goed dier op post. En toen mijn mem overleden is, toen zie ik mijn lege handen. En toen zei mijn vrouw, zag voor de grap, de bouwen een draaiorgel. Ja, goeiedag, een draaiorgel bouwen, dat is voor net leer. Want als je wat doet, dan maak je het goed, man. Maar in elk geval, ik ben met diezelfde begonnen. En dat ging me jarig vlot al. En toen ga ik deze er nog even bijbouwen. En ik ga er een prettige hulp van doen. Ik weet het je nooit. Maar dat is mooi kleer mooi, een buurman mooi een draaiorgel. Nou ja, toen we nog in Ben hier, dan baal je wel. Want dan word je wekker van de muziek en denk, maat het nou? Maar ja, we gaan nou al iets jonkje voor zo'n maand. En die vindt het echt mooi en die slipt er wat terug Ja, in. maar je hebt me nog nooit wat verteld. Nee. Dat we het mooi vonden, dat we het raar vonden. Nee, maar we zijn boorman begint te draaien en steekt hem eruit. Hé? Ja. Zo wil je dat. En die vind ik prachtig, toch? Hé jongen, ja. Wie geniet het maar jou van de muziek? Hé? En zo vaak draai ik niet meer, hè? En had het een kofje stil best? Ja, zie je, hij had 64 jaar getrouwd was, bij Nelis, je vrouw. En Dijf, waar had 64 jaar getrouwd, zijn zoon is jouw vrouw overleden. Ja. Nou, dat was sowieso wel heel triest. En toen zei Borman en ik van, nou, ik ga net zo volle zin meer om te draaien. En als ze staren hoor je het wargeltje steeds vaker weer. Het mooie waar komt Ja, er weer ja. onder dat. Ja, en in gedachten, dan vreeg ik, wat is het? En dan schrik ik, wat is het dan nog? En dan weet ik wel wat ze zeiden, zo, als die net om mij sturen, dan mag ze nog anders even draaien. Dus dan doet het je toch wel wat goed dat je wat klanken niet hadden. Dan weten we van, het gaat goed met Borman. Ja. Ja, wie mij het draaien, wie we draaien we vrolijk van. Nou, ja, dat is mooi. Dan kijk naar wat goed support bij, hè? Ja. Goeie. Hallo, Hallo. wat gaan we doen? En wij zijn van Heer van Omroep Friesland. Ja, De vraag is dan, wat ben je aan het doen? ik ben opzichter, hè? Ah, Ik ben opzichter, dat is een tuinlui. Maar die moet ik nakijken om te leren, hè? en Giovanni hier dik op het streekje? Ik heb een ongeluk gehad en ik ben 2,5 jaar aan het revalideren geweest. En daar ben ik weer teruggekomen sinds 14 jaar. Oké. Ja. Kijk jij eens eventjes, kwam er kwaad voor die cardboard? Ja. Ja, joh. Dus dat is nogal wat. Het is zo doen, ja. Dat is nog wat, ja. Dat is nog wat de buurman helpen met hooien. Ben ik voor de hooiwagen verflikkerd. Met paaltjes hooi op de zolder gooien. En we waren haast klaar en ik wil een baaltje pakken en ik zak met mijn rechterbeen zag ik tussen die baaltjes in. En ik flik het zo over die wagen af. 1,70 hoog. Ja, het is meer verkeerd terechtgekomen, hè, het is het punt. En nu? Een dwarslezing heb ik. Dat, ja goed, ik kan niet lopen. Ik heb een dwars in mijn heup en mijn rug is niet stabiel. Hè?
Je kan niet lopen meer, dat, nee. Sowieso niet meer. Nee. Nee, ik kon helemaal niks. Ik kon me eigenlijk niet bewegen. Ik kon me eigenlijk niet, ik was net een dood vogeltje toen ik dit ongeluk kreeg. Kunt u er een beetje aan dat idee wennen, dat u niet meer kunt lopen? Ja, nou ja, goed, wennen, je zal moeten, hè. Ja, goed, het gaat best hoor. Dus, ik kan goed in die stoel blijven zitten en goed, ik kan dagen in die stoel volhouden hoor, dat is het punt. Oké. Ja. Het is een beetje beter lekker weer wordt, hè. Kunnen we naar buiten, hè? Ja. Ja. Moet je dat hier op een hoop gooien, Wiep dan? Nee? Moet je dat hier op een hoop gooien dan? Ja, hier op pakken we uit, zo meteen wel op. Ja, maar we doen een aanhangertje maken. Kijk, je het zelf opruimen. Kom op. We zijn allebei heel positief. We hebben het een plekje gegeven en gewoon maken wat we ervan maken kunnen. Ja. Ja, ja. Het gaat goed, hè, Dirk? Dus dat... nee hoor, ik kan het lekker samen vinden zo. Oké. Ja, ja, ja. Dus heerlijk weer uit de stinkstad. Nee, heerlijk weer. Hier zijn we weer fijne buren en zijn ook allemaal weer blij dat we terug zijn. Ja. Ja, ja. Dus het lukt jullie wel om zeg maar de moed erin te houden? Ja, tuurlijk. Ja. Ja, anders ben je nergens natuurlijk. Nee, dat is ook nee, zo. nee. Gelukkig. En hij is niet zaggerijnig, dus dat scheelt ook een hoop hoor. Dus dat, we zijn allebei vrij positief.